Ja, Roby. Ja, Roby. Het zijn er maar een paar. Dat is Fankjes tekenen. De laatste keer dat er het getekend hebt, was bij zijn diploma-uitreiking 25 jaar geleden. Ik wou al missen, omdat zo is het zo rollen met het ding. Er is één vereniging in Zittert. Godscolère. Die kreeg een vankje. En op dat vankje staat Stolapsprint. Ja, In plaats van Stadsprint. Stapsprint. Bij deze een oproep aan die vereniging. Om het vankje terug te brengen. Dan moest dat niet accepteren. Dan moest geen gekriebel accepteren. Laat even een zien. Kijk. Net als dit kreeg ik het niet. Stadsprint Bart. De J heb ik er net tussen gemoffeld en dat heb ik wel eens vergeten. Dat En hoeveel moesten er doen? Kijk, je zou zeggen, och, dat zit veel te met een paar. Pak ze even allemaal eruit. Kijk, hier zijn ze allemaal. Net zoals de volgende. Alle nee. Dus. Oh, wacht, de dag dat het was. Ik dacht dat dat het eindlaag was. Moet je op. Kijk. Zitten er dan nog? Gewoon leren. Nou, begin maar. Dus Let's go. avondactiviteit. Vankjes schrijven. Nou, die groeten, hè, die zijn we weer. Dag.